Hartelijk welkom in onze christengemeente. Voilà. Ik moet oppassen, dat ging gewoon. In onze christengemeente Bundeweersen. Ook hartelijk welkom onze gastpredikant, Heer van der Poel. Of Van der Spoel, heel welkom. Woensdagavond is weer Bijbelstudie op de vaste plaatsen. Vanavond is bij Verticale de Bersavond. Rond 8 uur weer. Ik ga een klein stuk lezen. Het Gods woord. Het is voor mij weer een mooi stuk. Gods woord kent geen uiterste houdbaarheidsdatum. Ja, Johan, hij is goed, jong. Dat staat allemaal in Psalm 119. Maar uw gebod is grenzeloos ruim. Niets is hier blijvend. Alles, hoe schoon ook, zal eenmaal vergaan. De psalmist kent geen ander en eindigheid van al het geschapene. Hij weet van zijn eigen vergankelijkheid, de eindigheid van het leven. Met verwondering kijkt hij naar de hemel, met zijn sterrenpracht en naar de onwankelbaarheid van de aarde. Dat zet hem aan denken. Hemel, aarde en het woord van de eeuwige hebben het tand destijds doorstaan. Het woord was al voor mensengeheugenis en Gods trouw blijft van generatie op generatie. Alles verandert en alles verdwijnt. Zelfs prachtige dingen blijven niet bestaan. Maar het woord is eeuwig en kent geen grens of tijd. Wat een ruimte. Ja, mensen, dan gaat het toch om het woord. Het woord van de Heer. Wij zijn er samen achter gekomen. Misschien jullie ook op latere leeftijd. Hoe prachtig. Maar als je het woord onthouden wordt, dan vind je ook niets aan het geloof. We hebben hier het woord gevonden. En dat is voor mij althans, iedere zondag, je kunt het geloven mensen of niet, want ik zeg maar niet zoiets voor. Dat wil ik niet. Voor mij is dat vreugde. Vreugde als ik het woord hoor, uit de woorden van de herders, wat hier komen. Iedere zondag. Ieder woord kun ik niet bewaren. Maar er zijn woorden bij, dat doet mij vreugde. Vreugde in het leven, in goede tijden en slechte tijden. Heren mensen, we hebben vandaag weer een groot feest. Dat vind ik ook zoiets, prachtig. Laten we niet dadelijk aan tafel gaan, uit automatisme. Omdat we hier avondmaal hebben. Laten we nadenken over die verlosser, Jezus Christus, die voor ons eeuwen geleden gekruisigd is en geslagen aan het kruis. Voor de mensen toen en voor ons hier. Als we daaraan denken, dan hebben we ook een vreugdevolle avondmaal zo dadelijk. Ik dank u mensen voor de aandacht. De Heer van der Spoel zal eens voorgaan in de samenkomst. Zo, goedemorgen. We mogen elkaar ontmoeten. We mogen God ontmoeten in deze dienst. En dat is inderdaad wat Sjaak zei, een grote vreugde. We gaan beginnen met het zingen van een lied. We gaan hier God ontmoeten. Hij gaat tot ons spreken. Wij mogen stil zijn. Wij stil voor het aangezicht van God. Zullen we gaan staan?
We willen ook inderdaad nu even een moment stil zijn. Beseffen dat de Heere God hier in ons midden is met zijn kracht, met zijn geest. En daarna dragen we de dienst in de gebed op aan de Heere God. En mag ik u groeten in de naam van Jezus. Laten we een moment stil worden tot God. Heere God, onze hulp en onze verwachting is voor ons samen zijn in uw naam. U die hemel en aarde geschapen heeft. U die trouw blijft tot in eeuwigheid en nooit meer loslaat wat uw hand eenmaal begon. Amen. In de naam van de Heer Jezus mag ik tegen u zeggen, genade zij u en vrede van God onze Vader, van Jezus Christus zijn Zoon, door de Heilige Geest. Amen. We gaan 3 liederen zingen. Het eerste is Psalm 84. Wat is het heerlijk om in het huis, op de plek te zijn waar we God mogen ontmoeten. Psalm 84, vers 1 en 2. Daarna zingen we een lied in het Farsi voor al onze Farsi-mensen, Farsi-gemeenteleden. En daarna gaan we staan, of nou, we kunnen ze alle 3 ook wel staande zingen trouwens. En dan belijden we met elkaar ons geloof. Ik geloof in God de Vader. We willen vanmorgen samen ons geloof in God belijden. Dus Psalm 84, een Farsi-lied en een geloofsbelijdenis.
We willen samen gaan bidden. Zullen we samen bidden? Jezus, u bent Heer. En daarom zijn wij hier. Omdat u ons gekozen heeft. Omdat u zegt, ik ben ook jouw Heer. En ieder van ons mag door genade zeggen, Heer, u bent ook mijn Heer. En ik bid u, Heer, dat we dat allemaal kunnen nazeggen. Dat we allemaal met heel ons hart kunnen zingen, Jezus, u bent Heer. Heer over hemel en aarde. Heer over deze wereld. U bent de Heer van Nederland. U bent de Heer van Limburg. U bent de Heer van mijn leven. U bent de Heer van mijn dorp, van mijn stad. U bent Heer. U bent gestorven aan het kruis. En u heeft voor deze wereld geleden. Maar u bent ook opgestaan uit de dood. En u bent opgevaren naar de hemel. En u zit aan de rechterhand. U bent Heer. Dank u wel, Heer, dat we dat vandaag weer mogen horen. En dat we het mogen, niet alleen mogen horen, maar dat we het vandaag ook mogen proeven. Dat we het tot ons mogen nemen met brood en wijn. Uw gebroken lichaam, uw vergoten bloed. Dat u alles ervoor over heeft gehad. Om te kunnen zeggen, ik ben jouw Heer. Dat u betaald heeft met uw leven. Om te zeggen, wil jij ook mijn kind zijn? Mag ik ook jouw Heer zijn? Heren, u heeft ons uitgekozen. Wij hebben u niet uitgekozen. U heeft ons uitgekozen. Wat een onvoorstelbare liefde van u. En wat een genade dat wij hier mogen zijn. En dat wij straks het avondmaal mogen vieren. Dat we het vandaag niet alleen horen, zoals dat iedere zondag horen, maar dat we het proeven. Dat we met onze tong en met onze keel en met onze handen het allemaal mogen voelen en proeven. En dat u met uw genade echt binnenstroomt. Heer, dank u wel daarvoor. Wilt u ons in deze dienst bemoedigen vanuit het woord en vanuit het sacrament van het avondmaal? Wilt u ons geven wat we nodig hebben? En u weet precies wat we nodig hebben. U weet hoe we hier zitten, Heere God. We hebben u nodig, Heer Jezus. Er kunnen honderden dingen zijn die we kunnen bedenken van ik zou graag dat of ik zou graag dat. Maar uiteindelijk komt het hierop neer, Heer Jezus, we hebben u nodig. Meer van u in ons. Want als we met u verbonden blijven, dat horen we straks weer, als we met u verbonden blijven, zoals de wijnstok en de ranken verbonden zijn, als we met u verbonden blijven, dan is er vrucht. Dan is het goed. Dan zijn we dicht bij u. Dan draagt u, dan leidt u, dan zorgt u voor ons. Dan is het goed. Breng ons dicht bij u. In deze dienst. Dat bidden we voor ons zoals we hier bij elkaar zijn. We bidden het voor de andere kerken hier op het dorp en in onze omgeving. We bidden het voor alle kerken die op dit moment open zijn hier in Limburg. Heer, wilt u met uw geest werken daar waar uw woord open gaat en waar uw gemeente samenkomt. We bidden het voor de kerk in Nederland. Heer, ontferm u over uw kerk in Nederland. En we vragen het in het bijzonder voor onze vervolgde broers en zussen. Voor broers en zussen in Iran, voor broers en zussen in Afghanistan, voor broers en zussen in Syrië, voor broers en zussen in Irak, voor broers en zussen overal op deze aarde waar het zo lastig is en waar ze vervolgd worden. Heer, ontferm u en zegen hen ook. Wees in hun midden zoals u ook hier in ons midden bent. Dit bidden we u in Jezus' naam. Amen. Voor degenen die hier vaker komen, ik ben bezig, hè, als ik hier dan als gastpredikant ben, ben ik bezig met een serie over Johannes 15. En we gaan nu weer verder in Johannes 15, de vierde keer dat we het lezen. En Betty gaat het evangelie van Johannes met ons lezen. Ik ben de ware wijnstok. Ik ben de ware wijnstok en mijn vader is de wijngaardenier. Elke rank die in mij geen vrucht draagt, neemt hij weg. En elke rank die vrucht draagt, reinigt hij, opdat zij meer vrucht draagt. U bent al rein vanwege het woord dat ik tot u gesproken heb. Blijf in mij en ik in u. Zoals de rank geen vrucht kan dragen uit zichzelf, als zij niet in de wijnstok blijft, zo ook u niet, als u niet in mij blijft. Ik ben de wijnstok, u de ranken. Wie in mij blijft en ik in hem, die draagt veel vrucht. Want zonder mij kunt u niets doen.
Als iemand niet in mij blijft, wordt hij buitengeworpen, zoals de rank, en verdord. En men verzamelt ze en werpt ze in het vuur, en zij worden verbrand. Als u in mij blijft en mijn woorden in u blijven, vraag wat u maar wilt en het zal u ten deel vallen. Hierin wordt mijn Vader verheerlijkt, dat u veel vrucht draagt en mijn discipelen bent. Zoals de Vader mij lief gehad heeft, heb ook ik u lief gehad. Blijf in mijn liefde. Als u mijn geboden in acht neemt, zult u in mijn liefde blijven, zoals ik de geboden van mijn Vader in acht genomen heb en in zijn liefde blijf. Deze dingen heb ik tot u gesproken, opdat mijn blijdschap in u zal blijven en uw blijdschap volkomen zal worden. Dit is mijn gebod, dat u elkaar lief hebt, zoals ik u lief gehad heb. Niemand heeft een grotere liefde dan deze, namelijk dat iemand zijn leven geeft voor zijn vrienden. U bent mijn vrienden, als u doet wat ik u gebied. Ik noem u niet meer slaven, want een slaaf weet niet wat zijn heer doet. Maar ik heb u vrienden genoemd, omdat ik u alles wat ik van mijn Vader gehoord heb, bekendgemaakt heb. Niet u hebt mij uitverkoren, maar ik heb u uitverkoren. En ik heb u ertoe bestemd, dat u zou heen gaan en vrucht dragen. En dat uw vrucht zou blijven. Opdat wat u ook maar van de Vader vraagt, in mijn naam, hij u dat geeft. Dit gebied ik u, dat u elkaar lief hebt. Dankjewel, Bertie. Jongens en meisjes, kom maar naar voren. Kinderen mogen allemaal even naar voren komen. Keesje heeft weer wat meegemaakt. Kom maar naar voren. Moet je even om de tafel heen lopen? Kunnen we hier zitten? Kom maar hier aan deze kant. Kom maar even zo eromheen. Ja. Ook de kinderen van de gasten die op vakantie zijn. Kom maar naar voren. Ja, ga maar even hier zitten. Dat is makkelijker. Keesje, jongens, oh. Wat hij nou weer heeft meegemaakt. Kom maar een klein beetje deze kant op, jongens, anders kun je mij niet zien. Ik pak wel een andere stoel. Nou, luister. Keesje, dat is een jongetje van 8. Houdt erg van voetballen, hè, met zijn vriendje Jaap. En ga maar lekker zitten. En die houdt erg van voetballen met zijn vriendje Jaap. En die was van de week dus weer aan het voetballen. Op een pleintje ver bij hun eigen huis vandaan dit keer. Normaal gesproken doen ze het pleintje bij hun achter. Maar nu was het pleintje verderop. Er waren andere jongens ook aan het voetballen. En dat is in de buurt van waar Jaap woont. Vlakbij Jaap, zijn vriend. Zijn beste vriend. En terwijl ze aan het voetballen zijn, denkt Kees opeens, grijpt hij naar zijn buitentje. Ik moet nodig. Oeh, vreselijk. Hij probeert nog een beetje te rennen achter de bal, maar nee, oeh, moet zo nodig. Hij zei naar Jaap, kom eens. Wat is er, zegt Jaap. Even snel, hè, want ik moet weer verder voetballen. Ja, maar ik moet heel nodig naar de wc. Nou, ga je toch even hier in de bosjes? Nee, niet plassen. Poepen. Oeh, zegt Jaap. Nodig. Naar huis dan, hè? Nee, daar red ik niet. Dat is heel end. Ik moet hartstikke nodig. Ik heb een soort kramp. Oh, wat moet ik nou doen? Oh, zegt Jaap, joh. Ik woon hier vlakbij. Ik ga even verder voetballen. Ga maar naar mijn moeder. Vraag maar aan mijn moeder of je daar even bij ons even naar de wc kan. Ja, dat kan ik toch niet doen. Het is niet plassen. Het is, hè? Ja, Kees moet wel, hè. Hij is zo verschrikkelijk nodig. Dus Kees begint langzaam te lopen naar het huis van Jaap. Denk, ja, dat is toch een beetje raar. Als ik daar kom en zeg, mag ik hier alsjeblieft even op de wc zitten? En het gaat een poosje duren, hoor. Kan toch niet? Red ik het nou naar huis? Nee, ik red het echt niet meer naar huis. En dan belt hij aan bij het huis van Kees. Tring. De moeder van Jaap, bedoel ik, van Jaap. De moeder van Jaap doet open. De moeder van Jaap doet open. En ze zegt, hey Kees, waar is Jaap? Nee, ja, Jaap is er niet. Jaap is nog aan het voetballen, ik ook. Maar ja, ik moet eigenlijk heel erg naar de wc. Oh, nou, ga maar even plassen hoor. Nee, ja. Sorry hoor, mevrouw. Maar ik moet eigenlijk heel nodig poepen. Oh, nou Kees, prima, tuurlijk. Hoor eens hier, de beste vriend van Jaap. Tuurlijk, ga lekker je gang en roep maar als je weer weggaat, hè? Dan hoor ik het wel. Oh, dus ik mag gewoon, ja, tuurlijk, de vriend van Jaap. Kees, doe maar net alsof dit huis jouw huis is. Want als jij de beste vriend van Jaap bent, nou, hè, je komt hier toch vaker, je weet de weg. Ga maar lekker je gang, Kees.
Oh, Kees, zo opgelucht. Oh, mag ik hier? Ja, natuurlijk mag je hier. De vriend van Jaap, als die wat aan mij vraagt, mag altijd. Trouwens, Kees, als je klaar bent, klop even op de deur van de keuken. Daar ben ik. Dan krijg je een snoepje. Oh, bedankt, mevrouw, zegt hij. Bedankt, mevrouw. Kees naar de wc. Lekker, hè? Opgelucht. Hij kan weer verder voetballen. Klopt even op de deur. Ik ga, hoor. Oh ja, hier heb je snoepje, Kees. Kees krijgt een snoepje. En dan gaat hij weer en hij denkt, wat heerlijk als je beste vriend in de buurt zit. Want dan kan je ook van zijn vader en zijn moeder, mag je dan hulp verwachten. En dan gaan ze alles voor je doen wat je nodig hebt. Nou, dat is wat vandaag in de preek ook gaat, wat we gaan horen. Onze allerbeste vriend heet Jezus. En Jezus heeft een vader, God, in de hemel. En als je iets nodig hebt en je zegt, ik ben de beste vriend van Jezus, mag ik alstublieft? Dan zegt de hemelse vader, natuurlijk kind, kom maar. Nou, dat horen we vandaag in de preek. Jullie mogen allemaal naar kindernevendienst, kindermoment. Even kijken, Paulien, welke leeftijd? 4 tot 7 ongeveer. Dat ongeveer, dat hangt van de ouders af dan, ja. 4 tot en met 7, net wat je wil. Gaan we met Paulien mee, jongens? Jullie mogen met Paulien mee. Als je 8, ben je al lang 8? Nog maar net, hè? Morgen 9? Nee, dan mag je in de kerk blijven. 26 juli mag je in de kerk blijven. Ja. Ja? Ga maar. Ga maar. Ga met Paulien mee. 4 tot en met 7. 80. Alle kinderen van 4 tot en met 7, A, 8. Ook al word je bijna 9, maakt allemaal niet zoveel uit, hè. Die mogen gaan. Oké. Broeders en zusters, gemeente van onze Heer Jezus Christus. Uit de voorbereiding op de viering van het avondmaal luisteren we naar het woord van God. En de vraag waar ik mee wil beginnen is deze vraag. Wie is jouw beste vriend of vriendin in het leven? Niet gelijk, ik bedoel niet Jezus gelijk, hè, dat komt straks. Maar hè. Wie is je beste vriend of vriendin in het leven? Heb je een beste vriend of een beste vriendin? Iemand waar je... Ja, dan is de vraag, wanneer is iemand een goede vriend of een goede vriendin van je? Maar bedoel, waar hebben we het dan over? Wie is dat dan? Vriendschap is denk ik een van de mooiste geschenken die we kunnen krijgen in het leven. Dat je je leven deelt met iemand anders. Dat je alles wat er op je hart ligt kunt delen met iemand die je door en door vertrouwt. Iemand om wie je geeft. Iemand met wie je samen veel optrekt. En dat heeft niet eens te maken met heel veel tijd met elkaar doorbrengen, is mijn ervaring. Een goede vriend, die kan je bij wijze van spreken een paar keer per jaar zien. En dan nog is er gelijk opnieuw, bam, die klik. Ben je er weer voor elkaar? Is het gewoon goed? Is het goed? Je hebt maar aan een half woord nodig om het weer te voelen van, oh ja, jij en ik. We hebben een verleden met elkaar soms, maar ook nieuwe vriendschappen. Het gaat erom dat je een vriend is, iemand die zeg maar van hart tot hart, waar je dan mee kan delen. In het Engels zou je zeggen een soulmate, hè? Een zielsverwant. Een zielsverwant. Iemand met wie je kunt delen wat er op je hart ligt. En ik gun iedereen zo'n vriend of zo'n vriendin. Ik gun iedereen iemand met wie je kunt delen. En ik heb ook wel mensen ontmoet, en misschien zitten ze hier ook wel vanmorgen, die zeggen, ja, ik heb eigenlijk niet zo'n vriend. Dan mag je ook echt om bidden. Je mag ook vragen, Heer, ik verlang zo naar een zielsverwant. Ik verlang naar iemand met wie ik mijn hart en mijn ziel kan delen. Met wie ik vertrouwd kan optrekken. Voor wie ik er mag zijn en hij of zij mag er voor mij zijn. Wie is je beste vriend? En nou komen we vanmorgen bij een heel bijzonder stukje uit Johannes 15. Want Jezus zegt hier, jullie zijn mijn vrienden. Dat is ongelooflijk mooi.
En ik hoop dat je dat vanmorgen ook echt wil vastpakken, ook als je straks hier naar het avondmaal komt. Dat Jezus zegt, jullie zijn mijn vrienden. Jezus heeft gezegd, jullie zijn mijn discipelen, jullie zijn mijn leerlingen. En heeft een aantal dingen tegen ons gezegd, jullie zijn de ranken. Maar wat betekent nou het verbonden zijn met Jezus? En dan zegt hij hier tegen zijn discipelen, laatste woorden voor zijn lijden en sterven. Hè? Ze zitten in het dal van Kidron, hè, voor degene die de vorige preek hebben gemist. In het dal van Kidron, op weg naar Gethsemane. Jezus spreekt nog één keer zijn hart uit voor zijn discipelen. En dan zegt hij dit. Mannen, jongens, tegen zijn discipelen. En over de schouders van de discipelen, over de hoofden van de discipelen. Tegen ieder die Jezus wil volgen en dienen. Jullie zijn mijn vrienden. Jij mag de vriend, een vriendin van Jezus zijn. Besef je dat? Dat Jezus tegen je zegt, jij bent mijn vriend, jij bent mijn vriendin. Dat wil zeggen, nou ja, wat dat wil zeggen, dat geeft hij gelijk ook aan. Dat wil twee dingen zeggen. In de eerste plaats zegt Jezus, niemand heeft een grotere liefde dan wie zijn leven geeft voor zijn vrienden. Wat betekent vriendschap? Vriendschap betekent dat je zoveel om elkaar geeft en zoveel van elkaar houdt. En hè, dat op een andere manier dan je als man en vrouw van elkaar houdt. Dat kan ook, hè? Dan kan je ook heel goed bevriend zijn met elkaar. Je vrouw of je man kan ook je beste maatje zijn, dat kan zeker. Hè, maar dan is er ook die liefdesrelatie en ook dat man-vrouw gebeuren. Maar ook twee mannen, twee vrouwen die goed met elkaar bevriend zijn, kunnen intens van elkaar houden. Je kunt heel veel van je beste vriend of van een goede vriendin, kun je heel veel houden. En dan zegt Jezus, niemand heeft een grotere liefde. Niemand heeft een groter hart, niemand heeft meer liefde dan wie zijn leven geeft voor zijn vriend. Dat je zoveel van elkaar houdt dat je zegt, ik vind jouw leven belangrijker dan mijn leven. Ik vind jouw welzijn belangrijker dan mijn welzijn. Ik wil zo graag dat het jou goed gaat. Ik wil er zo graag dat jij gezegend wordt, dat ik daar alles voor over heb. Een goede vriend heeft alles voor je over. Heb je me nodig? Ik ben er voor je. Wat het me ook kost. Als vandaag iemand belt, jouw beste vriend of je beste vriendin belt vandaag. Die woont in Groningen. Dat zou je net zien, hè? Die woont in Groningen en die zegt, het gaat helemaal niet goed met me. Kun je alsjeblieft komen? Dan stap je in de auto en dan ga je naar Groningen. Dat is een heel klein beetje een offer brengen. Jezus zegt, vrienden offeren voor elkaar. En het ultieme offer wat je kunt geven aan de ander is je leven. Je ziet dat bij soldaten. Dus als een groep soldaten in de oorlog, hè, die verhalen die kent u misschien ook wel. Groep soldaten in de oorlog. Eén van hun groep. Hè, die groep die al jaren met elkaar optrekt, met elkaar heeft getraind, met elkaar heeft gevochten tegen de vijand. En dan één van hen raakt gewond achter de linies, achter de vijandelijke linies. De anderen moeten zich terugtrekken, moeten vluchten. Maar wat doen ze? Ze laten hun gewonde vriend niet achter, maar met gevaar voor eigen leven gaan ze hem ophalen en proberen ze hem mee te nemen. En zo zijn er inderdaad in de oorlog velen gestorven omdat ze hun leven hebben gegeven voor hun vriend. Want je laat je vriend niet achter om daar in zijn eentje te sterven. Je gaat er naartoe en al kost het je leven, je neemt hem mee. Jezus zegt, niemand heeft meer liefde dan wie zijn leven geeft voor zijn vrienden. Maar dan wijst hij natuurlijk vooral op zichzelf. Hij is op weg naar Gethsemane. Hij is op weg naar het kruis op Golgotha om zijn leven te geven voor zijn vrienden. Voor degene die bij hem zijn. Degene die zeggen, Heer, wilt u ook mijn vriend zijn? Zegt Jezus, ja, jij bent ook mijn vriend, mijn vriendin. En Jezus Christus, broeders en zusters, heeft ons zo lief. Grote liefde bestaat niet, zegt hij zelf. Dat hij zijn leven voor jou en voor mij gegeven heeft, zodat wij niet achtergelaten worden op het slagveld, maar voor eeuwig gered mogen worden en straks voor altijd bij hem mogen zijn. Jezus kijkt jou aan en hij zegt tegen jou vanmorgen, jij mag mijn vriend, mijn vriendin zijn. Wil je dat? Kom dan maar. Want alle dingen zijn gereed. Kom maar. Kom maar en zullen we dan samen maaltijd hebben. Mag ik je dan laten voelen? Mag ik je dan laten proeven hoeveel ik van je hou? Dat ik namelijk ook voor jou mijn leven gegeven heb. Dat ik ook voor jou, mijn vriend, mijn vriendin, aan het kruis gestorven ben.
Vriendschap moet je dat af en toe... Daarom is het belangrijk om elkaar regelmatig te ontmoeten. En is het belangrijk dat we regelmatig het avondmaal vieren met elkaar. Want in vriendschap moet je die vriendschap moet je daarin levend houden. Die moet je vieren, moet je gedenken. Als je zegt, ik heb een hele goede vriend, maar we zien elkaar nooit. En we ontmoeten elkaar nooit. En we spreken elkaar nooit. Ja, dan ebt de vriendschap langzaam weg. Dat is gevaarlijk. Maar als je weer bij elkaar komt en als je zegt, dus zullen we weer even afspreken met elkaar? Want dan kunnen we elkaar weer in de ogen kijken en dan kan ik weer zien hoeveel je van me houdt en hoeveel je om mij geeft. Dat is wat we nodig hebben. Jezus zegt, niemand heeft groter liefde dan wie zijn leven geeft voor zijn vrienden. En vanmorgen horen we dat, zoals dat iedere zondag hier horen. Jezus voor onze zonde gestorven is aan het kruis en dat wij daarom voor eeuwig met hem mogen zijn. Door genade, dank u Heer. En we proeven het. Hij komt naar ons toe. Van Maastricht naar Groningen, hij komt naar ons toe. Hij zegt, heb je me nodig? Hier ben ik. Hier ben ik. En ik ga je laten proeven, laten zien, laten voelen hoeveel ik van je hou. Dat is het eerste. Wat betekent de vriendschap van Jezus? Hij zegt in de eerste plaats, niemand heeft groter liefde dan wie zijn leven geeft voor zijn vrienden. Het tweede wat hij zegt is, ik deel alles met jullie. Jullie zijn mijn vrienden en daarom deel ik alles met hen. Jullie zijn mijn vrienden, zegt hij. Ik noem jullie, vers 15, ik noem jullie geen slaven meer, want een slaaf weet niet wat zijn meester doet. Vrienden noem ik jullie, omdat ik alles, daar heb je het, omdat ik alles wat ik van de Vader heb gehoord aan jullie bekend heb gemaakt. Wat doet een vriend? Vrienden hebben voor elkaar geen geheimen. Vrienden hebben voor elkaar geen geheimen. Ik heb een paar goede vrienden. En bij ons werkt het meestal zo. Ik denk dat dat ook een beetje voor mannen is, zeg maar. Hè? Met een vriend ga je niet zomaar op de bank zitten en zeggen, en vertel eens, hoe is het met je jongen? Hè? Dat doen vrouwen. Hè? Die gaan zitten en die gaan praten. Mannen niet. Vrienden ook niet. Tussen de meesten. Bij ons werkt het zo. Mountainbiken, wielrennen, het snot voor ogen. En dan ga je praten. Dat is nou eenmaal zo. We hebben iets nodig om een beetje open te komen. Maar als je dan open bent, dan deel je alles. Mijn vriend vraagt aan me, hoe gaat het tussen jou en Annette? Mijn vriend vraagt aan me, zit je nog zuiver in je bediening als predikant? Zit je nog in de goede motivatie? Mijn vriend vraagt. Dus een vriend deelt alles. En hij vertelt. Je vertelt aan elkaar wat je hebt ontdekt. Ik heb dat boek gelezen. Heb ik dit van geleerd? Ik heb dat ontdekt. Heb ik dat van geleerd? In een goede vriendschap zijn er weinig geheimen. Eigenlijk geen geheimen. En dat is wat Jezus hier ook zegt. Hij zegt, alles wat ik van de Vader heb gehoord. Hè? Alles. Jezus verbonden met zijn Vader. En al die rijkdom en al die glorie en al die heerlijkheid en al die genade en al die liefde die er tussen de Vader en de Zoon is, deelt hij met ons. Alles wat ik van de Vader heb gehoord, heb ik aan jullie bekendgemaakt. Al de geheimen van het leven en van de dood heeft Jezus aan ons bekendgemaakt. Alles heb ik aan jullie verteld. Het geheim van hoe je gered kan worden. Het geheim waar je vandaan komt en waar je naartoe gaat in het leven. Al die diepe dingen van het bestaan. Al die grote vragen waar wij mee geconfronteerd worden. Jezus heeft het met ons gedeeld. En heeft het verteld. Wat genade is. Wat vergeving is. Wat liefde is. Wat leven is. Wat vruchtdragen is. Hij heeft het allemaal gedeeld. Zoals God het bedoeld heeft. En zoals wij stukje bij beetje door genade en door de Heilige Geest mogen ontwikkelen en groeien in het leven met de Heere God, mogen leren en ontdekken, dat komt omdat Jezus het met ons deelt. Vriendschap is, ik heb alles voor je over en ik deel alles wat ik weet. Alles wat ik te vertellen heb, alles wat ik ontdekt heb, ik deel het met je. Jezus zegt, ik ben jouw vriend. Ook van mij? Misschien is er iemand die hier zegt, je gaat dan wel heel hard. Is het ook mijn vriend? Hangt er vanaf. Wat hem betreft wel. Het is niet zo dat Jezus, dat je hier zit en zegt, nou, dan moet ik eens even denken, wil ik dit wel? Zou God mij wel willen? Zou Jezus mij wel willen? En Jezus zegt hier, niet jullie hebben mij, vers 16, jullie hebben mij niet uitgekozen, ik heb jullie uitgekozen. Je zit hier en je hoort het evangelie omdat Jezus jou op het oog heeft.
Omdat Jezus vanmorgen tegen jou zegt, jij hebt mij niet uitgekozen, ik heb jou uitgekozen. Ik vind dit een van de meest genadevolle woorden uit de Bijbel. Je zit hier niet en je gaat ook niet aan het avondmaal omdat jij zo'n gelovige bent. En je gaat ook niet aan het avondmaal omdat je zegt, nou, het gaat eigenlijk wel heel goed tussen God en mij, kom maar op met het avondmaal. Je gaat aan het avondmaal omdat Jezus je roept. Omdat Jezus hier de gastheer is en nodigt. Niet omdat jij hem hebt uitgekozen, maar omdat hij jou heeft uitgekozen. Het gaat aan het avondmaal niet om wat jij voelt. Het gaat niet om wat jij voelt. Het gaat ook niet om hoeveel behoefte jij er vandaag aan hebt. Nou, vandaag hoeft voor mij niet zo heel erg hoor. Daar gaat het helemaal niet om. Het gaat erom dat wij hier door Jezus genodigd worden. Hij kiest mij uit en ik gedenk wat hij voor mij gedaan heeft. Niet wat ik daarbij voel, maar wat hij gedaan heeft. Ik zit hier niet om mijn hart en ziel, ik zit hier om hem te eren. En reken maar dat dat iets doet met je hart en ziel. Maar je zit hier om hem te eren. Niet jij hebt mij uitgekozen en ik ga pas als ik daar een bepaald gevoel bij heb. Zo kleinmenselijk is dat. En wie van ons is dan in staat? Maar je gaat omdat Jezus zegt, ik nodig jou aan tafel. Ik ben jouw vriend. Ik kies jou. Ik kies jou. En dan mag je antwoord geven, want vriendschap komt wel van twee kanten. Jezus zegt, er is geen grote liefde dan wie zijn leven geeft voor zijn vrienden. Jullie zijn mijn vrienden wanneer je doet wat ik zeg. En vanmorgen zegt hij, komt, neemt, eet, gedenkt, gelooft, dat mijn lichaam verbroken is tot de volkomen verzoening van al je zonden. Dit is wat ik wil dat je doet. Doe dit. Doe dit. Tot mijn eer. Doe dit. Wanneer ben je een vriend van Jezus? Wat hem betreft, nu. Nu. Hij kiest jou. Maar daar moet je wel reageren. En reageren betekent doen wat hij zegt. Nou vond ik dat een lastige bij de voorbereiding. Dan denk ik, ja, doen wat Jezus zegt. Vriendschap heeft toch niet te maken met, als ik maar doe wat hij zegt, dan is hij mijn vriend. Nee, maar daar gaat het niet om. Het gaat er niet om dat Jezus zegt, als jij niet doet wat ik zeg, dan ben ik je vriend niet meer. Jezus bedoelt ermee, ik wil heel graag dat het jou goed gaat. Ik wil voor je zorgen, ik wil je zegenen. En je zult alleen maar een zegenrijk leven leiden. Je kunt alleen maar dicht bij mij zijn en met mij verbonden zijn, als jij liefde in je leven de ruimte geeft. Dit draag ik jullie op, heb elkaar lief. En in het liefhebben van elkaar, in het omzien naar elkaar, in het elkaar echt in de ogen kijken en serieus nemen, daarmee laten we iets van de vriendschap van Jezus zien. Dat Jezus jou aankijkt en zegt, ik heb jou uitgekozen en ik hou van je en ik heb mijn leven voor je over. De manier waarop je dat kunt beantwoorden, die vriendschap kunt beantwoorden, kunt bevestigen, kunt zeggen, ja Heer, ik wil uw vriend zijn, is niet door mooie woorden naar God uit te spreken, maar is door te doen wat hij vraagt. We kunnen 100 keer hier in de kerk zeggen, Heer, ik hou van u, Heer, ik hou van u. En vervolgens aan mensen voorbij lopen die ons hard nodig hebben. Maar dan zegt Jezus, ja, maar zo werkt die vriendschap van ons niet. Maar als we zeggen, Heer, ik hou van u, omdat u eerst van mij hield. Dan zegt Jezus, dat is fantastisch, kijk even om je heen. Kijk maar even om je heen. Wie is er dan van wie jij mag gaan houden? Waar mag jij dan je hart, voor wie mag jij dan je hart en je ziel openen? En dat is de vriendschapsrelatie met Jezus. Hij zegt, kom maar aan tafel. Ik heb mijn leven voor jou gegeven. Ik hou zielsveel van jou. En ik deel alles wat ik van mijn vader ontvangen heb, deel ik met jou. Jij hoeft daar niets voor te doen. Enige, en daar gaat heel Johannes 15 al over, hè, daar hebben we op keer gezegd, blijf met mij verbonden. Hoe blijf ik met hem verbonden? Zet je hart open. Je ontvangt van hem en je deelt uit. Je geeft aan hem. Ik weet niet of je een goede vriend hebt of een goede vriendin. Ik weet wel dat Jezus vanmorgen tegen je zegt. Jij bent mijn vriend en mijn vriendin. Niet om iets in jou, maar omdat ik jou heb uitgekozen. Omdat ik nu eenmaal zielsveel van jou hou.
En dan wil ik je alles geven wat je nodig hebt. En vanmorgen proeven we die liefde en die genade hier aan de tafel. Er is een hiervoor aan de tafel, ik weet niet hoe u dat beleeft, hè, maar hiervoor aan de tafel straks mag ik namens Jezus nodigen. Eigenlijk moet je proberen voor te stellen, stel nou dat Jezus hier zou staan. En heeft zojuist tegen je gezegd, jij bent echt, jij bent mijn vriendin, jij bent mijn vriend. Wil je toch zeggen, oh man, ik kom. U weet wat ik nodig heb? Ja, zegt Jezus, ik weet wat je nodig hebt. Oh Heer, ik kom. En ik krijg een stukje brood. En ik krijg een slokje wijn. Het lichaam van Christus, gebroken voor jou. Het bloed van Jezus, vergoten voor jou. En ik voel, ik proef hoeveel die van mij houdt. En ik zeg, dank u Heer. Dank u dat u mijn vriend bent. Zullen we daarom bidden? Heer Jezus, we komen bij u, klaar om het avondmaal te gaan vieren. En bij de voorbereiding hierop heeft u nu tegen ons gezegd, ik ben je vriend. Ik ken jou door en door, ik hou zielsveel van je, heb mijn leven voor je gegeven en alles wat ik van mijn vader heb gehoord, alles wat ik van mijn vader heb ontvangen, geef ik nu aan jou. Heer Jezus, wat een vriend bent u. En wat hebben we u nodig? Wat verlangen we ernaar om dichter bij u te zijn? En wilt u ons dat nu geven? Hier aan tafel. We vragen het u in Jezus' naam. Amen. We gaan met elkaar zingen. Welke vriend is onze Jezus die in onze plaats ging staan?
mogen straks overgaan tot de viering van het heilig avondmaal. En onze vriend Jezus nodigt ons straks aan zijn tafel. Voor de gasten in ons midden. Ik zie veel gasten ook vandaag. Mogen we je ook van harte uitnodigen. Ieder van u die samen met ons Jezus Christus beleidt als redder en verlosser. Zich verbonden voelt met deze geloofsgemeenschap hier. Is van harte welkom om met ons mee te delen in de geweldige genade van onze Heer Jezus Christus. Mooi om dat samen vanuit allerlei verschillende hoeken van het land te mogen vieren met elkaar. De tafel zal nu worden klaargemaakt en als voorbereiding daarop gaan we met elkaar zingen. Daarna zal ik de instellingswoorden uitspreken, maar gaan we nu eerst met elkaar zingen. Lied 737, U nodigt mij aan tafel.